en dan de volgende plaat vind ik ook leuk. Nou ja, Dr. Hook, Baby Makes Her Blue Jeans Talk. Ja, ik was 6 of 7 en in ons dorp in Buurse heb je de mini-playback show. Mijn vader was 25 jaar lang de Henny Huisman. Die heeft dat altijd aan elkaar gepraat. En ik heb van mijn 4e tot mijn 12e daaraan meegedaan. En 1 keer was ik dus Dr. Hook. Mijn vader zei, dat is een mooi nummer, doe dat maar. Dat doe je dan als kind. En vervolgens stond ik dus dit nummer op het podium te zingen. Wat was toch de man met zo'n lapje voor het oog? Ja, nou ja, ik weet ik niet. Ik ken heel veel platen van hem, maar ja, volgens mij heeft hij een lapje inderdaad voor zijn oog. Oh, maar dat was je vergeten bij de verkleedpartij. Ja, nee, ik had gewoon een spijkerbroek aan en een spijkerjasje. En ik had een heel raar dansje met mijn handen. Wat mooi. En wist je toen al, want hoe oud was je toen? Ik had geen idee wat ik zong. Nee, maar had je toen wel al de behoefte om het podium op te gaan? Ja, alleen ik won nooit. Oh nee. Nee, dus ik weet niet of ik goed was. Maar die behoefte om op het podium te staan, dat was er al heel jong. Ja. Dat delen wij dan wel een klein beetje, Leonie. Want vroeger deed ik altijd mee aan het songfestival. Het plaatselijke songfestival bij mij in het dorp. En dat won jij ook nooit. Dat won ik echt nooit, nee. Nee. Jo. Misschien dat daar de kracht uit voortkomt om toch maar vooral door te gaan. Toch, hè? Ja. En kijk eens waar we zijn. Ja, precies. Ja. NPO Radio 2.